Hallo en welkom bij de unboxing van Evacuation. Evacuation is een expertspel uitgegeven door Jumping Turtle Games. Kan je spelen van 1 tot 4 personen, is aan te raden vanaf 14 jaar en kan duren tussen de 75 en de 150 minuten, althans volgens de doos. In Evacuation gaan we de aarde ontvluchten en degene die waarschijnlijk de aarde het best ontvlucht, die zal het spelletje winnen. Wat zit er allemaal in de doos? Wel, eerst en vooral hebben we een hoop kleinere kaartjes. Dit is waarschijnlijk afhankelijk van de speler. Allemaal op dezelfde achterzijde. Dat zijn deze kaartjes althans. Even de achterzijde bekijken eerst. De achterzijde van sommige kaarten zijn ook objectieven. Zoals hier, ik veronderstel tot hier ongeveer. Hier zien we een iets donkere achterkant, hier een eerder grijzige of grijsachtige. Overwinningspunten of mini-doelen. Ziezo. Ik heb nog geen idee hoe het spelletje speelt, dus gebieden van level 1, van level 2, ook een lichte kleurwijzing van donkerpaars naar lichtpaars. Dit zijn de kaartjes, of toch deze stapel kaartjes, want we zien dat er hier nog een deel kaartjes bij zit. Deze hebben allemaal dezelfde achterzijde en blijkbaar ook een soort actiekaarten. Ontwikkel een voedselfabriek, voer 2 infrastructuurverplaatsingen uit. Krijg een energiefabriek, ontwikkel een fabriek. Enzovoort en zo verder. Ook met getalletjes hier aan de zijkant, iconografie. En ik denk een 45 op 63, zoiets. Dan een hoop plastic elementjes. Uit verschillende kleuren, dus wit, roze, blauw, geel, kan ik direct ontwaren. Dus allemaal schijfjes. Ziezo. We hebben hier een aantal boekjes. Enkele groene, oranje en grijze. Vrij groot. Normaal zijn de bokjes iets kleiner. Maar dat is natuurlijk geen probleem. Dan enkele schijven in diezelfde kleuren. Ook zien we hier een witte ertussen liggen. Ziezo. Een hoop gripzakjes. Die ga ik nu niet openen, want iedereen weet wel hoe een gripzakje eruit ziet. Dan de kleinere kubusjes. Ook groen, oranje, grijs. Een scoreboekje. Niet te veel pagina's wel recto verso. Dan hebben we hier de regels. Ja, dit is een player aid om de doelkaarten en de technologieën sneller te kunnen ontwaren. Hier het regelboek. Het is een groot regelboek, A4-formaat, of toch ongeveer A4-formaat. Hier staan de verschillende soorten kaarten. De setup, het spel moet starten, het verloop, het doel, je inkomsten vergaart, de verschillende acties die je moet uitvoeren op een actiespoor. Vele acties, transport, beurtvolgorde. Waarschijnlijk verandert die ook naar gelang de stand van spelers, vooruitgang
een ontwikkelingspoort, bonussen opschonen, einde van het racespel. Dus het is toch wel een vrij lijvig boekje met heel veel informatie. Ik hoop dat de kaders hier dat het voorbeelden zijn, zodat dat toch gemakkelijker is om de regels te leren. Dat is altijd een voordeel als er voorbeelden bij staan. Ook een solospel. En op de achterzijde iconografie, belangrijke regels, dus waarschijnlijk ook regels die je snel vergeet. Ziezo, het regelboek. Ziezo. En dan hebben we een hele hoop punchboards en het speelbord. En dan is de doos leeg. Eerst en vooral het spelersbord eens openen. Een vrij groot speelbord dus. Het bestaat uit 3 delen, zoals je wel kan zien. Voorzichtig het openplooien en dan merk je natuurlijk dat je het omgekeerd vast hebt. Dus hier zien we wel een trek, een spoor om van, ik weet het niet, is het planeet Aarde naar de andere planeet te gaan. Dus het is een vrij groot bord. En gelukkig plooit het wel gemakkelijker op dan dat het ontplooit. En dan hebben we een zeer groot aantal punchboards. Dus 1, 2, 8 stuks tel ik hier onmiddellijk. Dus hier de verschillende spelers. En zoals je ziet, ze punchen bijna zichzelf. Er is ook een andere zijde. Ik weet niet of dat er wezenlijke verschillen zijn, maar dat zullen we jullie zeker aan vast kunnen vertellen wanneer we onze review maken of gemaakt hebben. Dan hebben we hier verschillende fiches. Moet wel vrij stevig duwen voor deze. Dat is dat. Een aantal cruisers, laten we zeggen, voertuigen, spacecrafts. Hoe groter de fiche blijkbaar, hoe gemakkelijker die puncht. Hier zijn er eerder kleinere fiches en vierkantjes. Het is ook al duidelijk dat we onze gripzakjes zullen nodig hebben om de verschillende componenten in te delen of weg te leggen. Dus die punchen zeer vlot. Dan hebben we nog een spelersbord. Recto verso. En hier nog eentje. Ja. Nog een spelersbord en hier zijn weer grotere fiches. Cruisers of ruimteschepen en ronde tokens. Ziezo, toch wel heel wat dat er in de doos zit van Evacuation. Bedankt om te kijken.